Goeie welkom bij de K-route. Raymond de Jong, die kennen de meesten als rapper. Maar Bieltje Keusner is hij ik. En we gaan bij hem op bezieten in Weesp. Dat loopt bij Amsterdam, want hij heeft er zo'n kwart zijn atelier. Hij exposeert werk in het Fries Museum. Werk dat vragen oproept. Aans gaan we naar hem ta. Eerst even op een rietje wat er het al hier in de K-route zit. Jochem Hamstra komt uit de skippersfamilie van het Veen en woont in Greens. Hij is kunstschilder, maar het houdt net oer. Zijn werk is op dit stuit te zien bij Galerie Hogenbos op een gediek. Douwe Talba, hier bij hem op bezieten. Het aanroende weekend waard in Greens de Nederlandse braasbandkampioenschappen houden. Evert van den Berg, zeer, hoed de Frieske deelnemers er net zijn hele volle van bakten. En Raymond de Jong jouwt hem zelfs helemaal bleerd in de tentoonstelling Skien en Skaat in het Fries Museum. Dat mat omdat het net oors kin, want kunst gaat oer wat er van binnen zit. Want op 24 december is er bij Galerie Hogenbos op een gediek een groepstentoonstelling van zonne Friese schilders. Een daarvan is Jochem Hamstra. Hij is 49 hier, komt uit Greens, maar oorspronkelijk komt hij van het Heerenveen, uit de skippersfamilie. Al jaren maakte hij 52 portretten van familieleden op basis van oude foto's. Werk dat takkemt hier in Museum Belvedere te zien wezen zal. Douwe Talma, die zocht hem op. Ik ben Jochem Hamstra, geboren in Heerenveen. Wij zijn 13 hier in Greens. Ik ben nu zo'n 20 jaar ben ik zeg maar zelfstandige schilder. Ik werk hier meestal in series. Soms is het meer figuratief, maar soms maak ik abstracte schilderijen. Het is sferisch en ik expressief. Dat zijn wel de dingen waar ik van hou, is maar. Dus het met wel een bepaalde rauwheid met het horen. Daarom schilder ik, ja, misschien is dat even te vertellen, schilder ik altijd op de achterkant van het linnen. Maar eigenlijk maak ik mezelf daar eigenlijk moeilijker mee, omdat het volle dreger is met het schilderen. Maar op een gegeven moment is dat, ja, ik denk het schilderen voor mij gewoon heel lekker is, hoor. Dus ik hou er net zo van dat het te makkelijk gaat. Met een beetje stug met het gaan. Dat vind ik lekker schilderen. Ik heb een serie maken. Daar ben ik zo'n oorlog mee bezig geweest. Dat ben naar aanleiding van nalaten fotomateriaal. Van mijn familie. Ik heb een aantal foto's van mezelf. En dat zijn eigenlijk 52 schilderijen, omdat het zijn 52 weken in een jaar. En die schilderijen behandelen eigenlijk alle thema's van het leven. Van de geboorte tot aan de dood. Dus eigenlijk is het een leven in 52 weken. Ik ben al je foto's, die ben voornamelijk van mijn beppe geweest en mijn heid, mijn mem, mijn broer, een aantal foto's van mezelf. Daar ben ik heel veel foto's bij, waar ik net van wie die meesten binnen. Dus daarom heb ik al die schilderijen, de namen komen er net buiten staan, van dit is die en die is dat. De meesten blijven gewoon anoniem, zeg maar. Ik ben hier, Anne van Engelenveer. En hier ben ik dus geboren, bijna 49 jaar weerom. 15 november 1962. Hier is voor mij begonnen. Hier lijnen we altijd met de hele familie. Zo'n 4, 6 skippen. Omkes, tantes, pakers, beppers. Op hetzelfde punt waar wij nou staan? Dit is ongeveer hetzelfde punt, denk ik, ja, inderdaad. Ja, ik kom uit de skippersfamilie. Het waren natuurlijk oorspronkelijk vrachtskippen. En we leven voornamelijk van de handel. Deze heb ik net gebruikt voor mijn familie schilderijen, omdat de skippen hierop staan. Ik wil net eigenlijk de skippen op de schilderijen hebben, want dat wordt mij te folkloristisch is. Maar. Dit is dan een foto waar ik dus met mijn huid op staan. Dus ik kan er van Engelenveer. Dus hetzelfde plak. Dat bestaat. Dit ben ik. Dus je krijgt mijn eerste pilsje. Wat een waarheid, jongens. Nou, maar waar zitten wij nou, Gret? Wat is dit voor plak? Dit is een voormalig armenhuis. Dit is een goed plak voor een kunstenaar. Hier staan ze alle 52 zeg maar. Kleren om
voor vertrek. Net alleen nog die 52 werken. Nee, hier zit ik nog horen werken. Ik bedoel, zoute herring schilder ik. Die verkoop ik voor €12,50 per stuk en dat is dan neem ik bijvangst. Dat is om wat extra yield binnen te krijgen, zeg maar. En slaat dat wat aan? Nou, dat slaat heel goed aan, ja, zeker. Krijg je siepels erbij? Als mensen de siepels bij willen, dan schilder ik de plekken de siepels erbij. Dus, maar die deed ik eerst fut. Dat mensen zonder siepels willen, is het moeilijker om ze fut te schilderen dan om ze erbij te schilderen. Ja. Het schilderen stam je op een gegeven moment willen zien, omdat het net woe of dat ik me nog ervan hier. Zelfs allemaal, dat is dan op een gegeven moment die nacht is om kunstenaar te wijzen? Nou, dat heb ik nou nog wel eens. Waarom? Nou ja, het is gewoon een. Het bloedt vaak door gestumpen in de marge. Ik bedoel, financieel is het altijd. Er is geen enkele zekerheid. Op een moment verkopen ze de 15 schilderijen. Een jaar later verkopen ze bijna niks. Dus er is geen enkele zekerheid. En ik kan soms ook heel erg geïrriteerd zijn. Ik denk dat ik misschien mijn leeftijd te maken heb. Als je jong bent, dan maakt het jou net zo vol uit. Maar op een gegeven moment word je ouder. En dan denk je van ja. Waar moet het heen? En waar moet het heen? Ja, dat weet ik niet. We gaan toch maar terug, denk ik. Dus ja, ik ben op dit moment over mijn eigen dingen bezig. Dus, Maar de zei jij de rol van de horst net van makkelijk. Maken ze het jezelf dan op deze wijze net al je te moeilijk voor jezelf? hoe bedoel je? Nooit eens een keer toch van oké, nou dan doen we dit nou als alleen nog als hobby en nemen we er gewoon een Nee, baan bij. dan kap ik er helemaal mee. Nee. Nou, waarom is dat geen optie voor jou? Nee, dit is voor de volle 100%. En volgens net. Ik heb eigenlijk net zo'n volle binding met mijn Heerenveen. Ik kom hier nog wel eens even regelmatig op een polder weer waarom. Ik kom foto's te maken, omdat ik van plan ben om nog eens een serie landscapen te maken. Dat is eigenlijk het enige. Ik heb gewoon een geweldige jeugd gehad. Ik ben blij dat ik daar nog een van het skippersleven, zeg maar, dat ik daar nog een stuk van mij maken heb. Het wordt eigenlijk steeds soberder, zeg maar. Die werk? Ja, het wordt steeds soberder. Zo, hier zet ik nog hele felle kleur niet, maar ik wil het eigenlijk steeds soberder maatje. En ik wil hierna nog een maatje die moet eigenlijk heel licht worden. Die moet bijna helemaal wit worden. Zoals deze? Ja, dat is hem bijna al. Er hoeft bijna niks meer aan te gebeuren. Is dat minimalistisch soort eigenlijk bij ze maten? Eindelijk wel, ja. Dat is helemaal niks meer. Als alles goed is, komen die 52 schilderijen te hangen in het Belvedere Museum in oktober. Daar kom je... Wat vind je ervan dat ze daar komen? Nou ja, dat vind ik eigenlijk wel terecht. Ja. Ja, dat het goed is. Tom McCurry wil een boekmaatje, dus ik bedoel, met die schilderijen inkomen. Alle 52, maar ik bijvoorbeeld het materiaal wat ik verzameld heb, om mijn familie, krantenknipsels en... Wat goed is, komt er nog heel wat aan. Ik bedoel, maar je weet het nooit in de kunstwereld. Ik bedoel, het moet er eerst maar wezen, is hoor. Ja. Als het hing, dan is het... Praten we dan wel eens? praten we dan wel weer eens. Is dat op 4 oktober nog te 4 voor het VO, dan kennen je dus ik nog om 24 december te lonen bij Galerie Hogenbos op de Gediek. Daar hing het een selectie van het werk van Jochem Hamstra in een groepstentoonstelling. Wat is er aan de hand met de Frieske Braasbands? Het aanrode weekend wist geen één Frieske band in de kampioensklasse of de eerste divisie te scoren op de Nederlandse Braasband kampioenschappen in Grains. Hoe dan ik, Evert van den Berg weer erbij en die tekenen de spanning op die er van tevoren weer. Nee, nou het werk moet dat nooit meer alleen straks. Hey, Dennis. Kom ik nou op tv? Ja, jij komt op tv. Emma Nieuws. Hokker band speelde mooi. Er doen jongen 8 bands bij. Dat zijn 2 bands uit Friesland. De Wassa, wij dus en Solibraas. 1 band uit Gransland, dat is de PVG. Rijnmond erbij, dat is Rotterdam. Amsterdam Braas, Altena Braas, Braas met Schoonhoven en Braas met Limburg.
Nou, het is een vrij technisch stuk, vrij ritmisch. Het is toch wel een vrij modern idioom, denk ik. Maar het is een heel leuk stuk om op te werken, te repeteren. Het is echt bergen onlag voor het samenspel vooral. Maar een lastige partij, qua intonatie moeilijk. Dus, maar het zit er goed in, dus we beginnen ervoor. Ja, je moet je gewoon een beetje rustig blijven. En dan kijk maar je letten. Maar wij zijn Fries en wij zijn hartstikke nuchter, dus dat komt wel goed, hè? Ja. Dus het is net de eerste keer hè, dat de Waarsing op dit podium staat. Maar het is wel, ja. Nou wordt het wel spannend, hè? Gezonde spanning. Ja? Zeker. Gaat het goed, hè? Waar wachten we op? Op de jury. Op het groene licht. Op het groene licht van de jury. Eerder mogen we niet starten. De jury is nog druk in beraad. Vervelend voor de woordzang. Ja, dat is zeker vervelend. Ja, doen we niks aan. Als we eerder beginnen, dan hebben we een probleem. Vraag is al hierop. Nou man, get on hè. Denk erom hè. Strijd hè. Get on. Dat gaat hartstikke mooi. We hebben goed blaast. Boven vlekjes, maar de band die had goed presteerd, jongen. Ja. Tevreden? Hartstikke tevreden. Ik ga geen orenkasten luisteren van die jongen. Nee. Ik vind het altijd lastig als je zelf speelt om oren te luisteren, om daar een objectief oordeel uit te halen. Ik heb al je verschillende verhalen. Ik heb wel dat de Draaien goed is, dat Schoonhoven goed is, PBG weer goed is, maar ze vonden nu soms ook wel goed. Ik heb geen idee. Ik laat je net eens zeggen. We moeten er al wat. Daar gaat hij dan. Ik lees van bovenaf aan. Provinciale Braasband Groningen. 91 punten. De Waldzang buiten post 90 punten. Solibraas 83 punten. Braasband Rijnmond 93 punten.
jammer. Jammer hè? Jammer, ja. Ja, de beste zal gewonnen gaan. Ja, wij zijn vierde geworden. Wij hebben het maximaal uit de band halen. En blijkbaar weer oren, 3 oren bent weer beter. Er zijn 3 man die het zeggen maaien. En ja, daar is het woord aan. En die 3 die boven is binnen, dat zijn fantastische bands. Dus het zal ongetwijfeld krachtig niet wezen. Is er nou een grote teleurstelling? Ja. Ja. Wij zijn vrijwel, ja, wij zijn vaak wel titelkandidaat bij al 14 keer de Nederlandse kampioenschap won. Als je een concours mij doorgewonnen, dan wil je winnen. Ja, daarvoor in een concours en je gaat voor het eerste plakje, de rest is, het zit eronder. Heel spittig, maar het zit eronder. Vielen dank. Ja. En wel dank. Ja, dankjewel. Hoi. Raymond de Jong is bij de meesten bekend als rapper, maar hij is meer. Hij is ook beeldend kunstenaar en heeft een verhaal te vertellen. Arone Vretes in het Fries Museum een tentoonstelling van zijn werk openen met de titel Skien en Skaat. Foto's, video's en schilderijen. Het werk roept vragen op en ik ben benieuwd wat hij nou eigenlijk vertellen wil. Je bent Raymond de Jong, geboren op 7 december 1977 aan de Engwidderwei in Heerenveen. Een gevaarlijke plek voor kinderen, opgroeien aan zo'n drukke weg. Je bent een zoon van Rinse de Jong en Annie de Jong Boonstra. Je broer heet Dennis. Je hebt geen contact meer met ze. Vanaf je 16e heb je drugs gebruikt. Veel softdrugs zoals wiet en hash, maar ook harddrugs. Cocaïne, speed en ecstasypillen. Recent hebben gevoelens van depressie en suïcide ervoor gezorgd dat je in de hulpverlening terecht bent gekomen. Doordat je je niet open en sociaal genoeg hebt opgesteld, zijn veel vriendschappen verloren gegaan. Het contact met je ouders en broer is op hun initiatief verbroken. Zij konden niet omgaan met je wens om over je gevoel... Het mat eruit, het ken het oors. Een dichter wolf had maar zijn gevoel en Raymond mat het kwijt, al hoe ongemakkelijk het ook is. Op de tentoonstelling draait een 12 minuten door in de video waarin Raymond vertelt hoe wat hem dwars zit, wat hem zeer dien het, wat hem zwaar genoeg maakt en wat net meer goed komt. Hij is boos en bang tegelijk. Het publiek luistert ademlees. Net een bliedboodschap, maar daar gaat het dan niet net om. Raymond zijn kunst wil net pleasen, maar wekkerskotje. In principe is dat heel normaal, dat je als kunstenaar dingen vanuit je gevoel maakt je. Ik heb een hele strijd voeren intern, om daar te komen. Om te komen op een punt dat ik dacht van nou dwar ik, maar nog meer, nou ken ik mijn gevoel in mijn werk lezen. Het leven is net altijd lekker makkelijk en Raymond kan er van mooi praten. Maar wat hem jetter ziek, depressief en zwak maken, wil er nou als kracht broeken. Dingen omboegen en grenzen verlissen, letterlijk en figuurlijk. Ik merk dat mijn werk daar volle beter van wordt en volle krachtiger. En daarom is dat ik een soort dikke middelvinger naar mensen die zeggen van ja, hoe je gevoelens praten, dat kan je beter maar net doen. Want ik ondervind nog zelf dat ik denk van ja, het levert wel wat op. Een Jelly wist er een atelier te bemachtigen in Weesp bij Amsterdam, in een soort van kunstenaarskolonie. Het inspireert. Friesland is mooi, maar dat wil net zeggen dat je er altijd hing in blijven matten. Raymond zijn ambities gaan in elk geval verder. Ik heb altijd me heel erg op Friesland gericht, Friestalige muziek maken en binnen Friesland al je dingetjes dan. Ik heb nooit het idee van ik zorg naar buiten, er is volle meer. Dus ik feitelijk, fysiek ging ik naar een oorplak daar om te werken, naar Weesp. En oormeesten die kunnen de blik naar buiten. En mijn doel is dat ik over een x-aantal hier gewoon op verschillende plakken in de wereld werkplakken heb. En op allerhande plakken in de wereld exposeer. En dat je een soort globalist-achtige toestand, dat je alles behalve naar binnen joggen of naar een beperkt gebied joggen. Hij wil de wereld in, oren zijn werk zien litten en aan het tinken zetten. De tentoonstelling had de titel Skien en Skaat en gaat over in de skiwerper steen, maar ook over skien hele giet en de skaat komt van de roem. Hoe privacy en de vraag wat leren we van uzelf zien en wat net. Hij boort het met begrippen en de betjutting daarvan en wil samen mensen nooit tinken litten.
dat is een film zonder loert. 0811, een reenactment van Bajan Ader, van een kunstenaar die had in de jaren 20, die had ik een film waar hij in beeld eigenlijk soortgelijk iets just. Een man die gewoon verschrikkelijk verdriet heeft. En die 0811 staat eigenlijk op 2008, 2011, 08011 of 011. In ieder geval die periode daar is een hele hoop dingen gebeurd en dat is ook de periode waarin ik een hele hoop dingen verwerken heb. Plus dat ik het een heel mooi gegeven vond van meesten waren hunzelf net chantelitten op hun kwetsbaarste momenten. Nou, liet ik dat nou eens wel doen. Zien wat er dan gebeurt. Nou, ik merk nou, met die peer werken, heb je meteen hele oren gesprekken met mensen die dat jong hebben, dan mijn schilderijen die ik dat nou te maken heb. En wij gaan die gesprekken aan hoor van wat de reden is? Van... Ja, wat de reden is en wat heftig. En Elsenien had ik wel voor hemzelf dat soort zaken. En protomeester zit ik wel eens alleen nog op de bank te goen. Alleen die klapt dat net de eten in. Weet je wel, dat is een goed recht. En dat moet ik lekker salitten hoor. Je hebt alleen maar een schreeuwende meisje op televisie. Maar die zie je wel eens genoeg op televisie. Maar... Ja, nou ja. Maar weet je wel, dat vind ik wel wichtig omdat ik chantelitten en ik merk dat ik als kunstenaar steeds dichter van mijn eigen belevingsverhaal, dat ik er steeds meer aan rijtje ken. Bij Mossing kunst maakt het woord gevoelens gaan. Maar die sterke behoefte om daarover te praten zorgen voor een breuk met zijn ouders. Ik hier de drang om mijn gevoel te praten. En dat werd eigenlijk net echt waardeerd. En dan druk ik het nog een beetje zacht uit. Dat werd heel erg fut. Bonjour, nee, daar willen we het net over hebben. Hoe gevoelens praten we net. Terwijl ik juist heel erg die drang heb om over gevoel te praten. Vaak het mensen het net willen, dan kennen ze het net. Nee, dan kennen ze het net, nee, maar dat is dus het spanningsveld waar we op een gegeven moment in belangen kan binnen. En er zijn nog een hele hoop andere dingen gebeurd. En nou ja, op een gegeven moment is het gewoon hypercross-sporten. Maar dat weer de eerste aanleiding. Ik word mijn gevoel. Omdat ik heel skoft net met mijn gevoel in de weer wist ben. Heel veel te drinken, zo nog wat blauwen, drugsbroeken, of weet ik wat alweer. Dat is al je nog in het verliezen. En daar ben ik heel blij mee. En ik ben ook gewoon, ik heb volle meer wijzen wie ik ben. En dat heeft een directe weerklank. Ik werd in die film Schien en Ska, want dat is wie ik ben. Mijn alle zwarte kanten en mijn alle mooie kanten. En ik ben daar volle kracht van en volle meer zelfvertrouwen. En, dus het is echt een proces en het is een uitstuur van het proces. Wat ik heel mooi is dat het dan in het Fries Museum plak vind. Want ja, het is toch ook een beetje een Fries ding en ik ben een Fries. En het is heel fijn dat je dat dan de derde nog even te kennen aan de rest van Friesland. En de rest van Friesland kent mij natuurlijk als rapper van televisie. Nou, rap is behoorlijk. En dat is net screamend op de bank zitten in. Of zo. Of in een bleren kont in het Fries Museum zitten in. Dat is net echt hip-hop. De tentoonstelling Schien en Skaat in het Fries Museum is nog om het 15 januari te bezien. Dit was de kaartje voor deze week. Na je week dan hebben we de Frieske Pop Awards, Elske de Wal die het theater in Sil en een Christspektakel in Drachten. Bedankt voor het zien en tot na je week.